Hoi. Je bent honger? Is mijn vingers net op, wat? Nou, ik ben weer thuis. Ik jou me krijgt even een oor op de bank daar. Schilt die pinegol nog wat zakken. En dan aanstaan komt die drok te maken over thuis die liedje van huis. Maar het is maar een mooie lekkere bende van. Ik zal bij die jongens zien. Kijk hier. Even zien. Wat zit er bovenop, joh? Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, ik had al nog 2 dagen hartstikke bord pinegollen. De bandjes ben beide nou van de morgen squallen. Dus ik doe van de morgen lekker resten gewoon. Er komen nog een aantal drokke weekjes om voor de vakantie. Dus ik zoek van alles van de morgen. Maar ik doe gewoon even resten gewoon. Het is toch echt meer waar. Want ik zoek boeten schilderen en ik boef in een huis van alles doen. Maar ik denk, laat ik deze mannen maar even pakken om even bij te lopen. Dus wel even de beestjes doen natuurlijk. En blokje om mijn jisk. Maar even lekker aan mezelf komen. Dat lijkt me toch wel even een beter idee. En dan hoop je dat de pinegollen wat oorzaken dat je weer wat bedeen herkennen. Want ja, ik ben net echt een stilzitter. Dat weet je hem ook wel. Maar ja, ik hou wel eens even dat het is van, oké, nou even tot zo vieren en net verder. Nou, dat is nou even zo. Maar ik neem je het wel mee. Hoe te daar verder in de cel. Zeg het maar, vanmiddag ben de banner. Dus je beleeft het wel, ik beleef het wel. Maar van de morgen lekker resten gewoon. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je het weer mee. Nou, en dan slaat het waar toch om, jongens, hè? Rijn. Maar dat is net zo slim. Het is ook wel weer goed voor de bloempjes en de bijkjes en alles. Ik kan alles weer wat groeien in. Dus op zich is het ook net zo slim. Even wat aankwolling. Ik wil heel hiet al onder weekend, dagen. Dus ik denk dat het ook wel weer goed is even van de natuur. Ik hoop je wel dat we na je weekend droeg waren. Dan gaan we opbouwen voor het Rockabilly Fest. Maar dat, nou ja, dat is nog net onder waarde. Dus ik hoop dat het dan in ieder geval met het festival de dag zelfs droeg is. Dat hoop je toch wel. Dat hij je boet niet organiseren. Dat is altijd spannend. Maar de Rijn die nou valt, valt dan net. En je weet alweer om je roepen. Altijd wel lekker even. Ja, even een kuiertje naar de beesten. Het is een soort van verplichting, maar het is wel een lekkere verplichting. Dan ben je toch even boeten. En ik merk wel, als je boeten bent, dan ben je toch op je best. Dus even frisse noos. Even naar de beestjes staan. Nou, goeiemorgen. Ga je met Xenny wat? Ga je met Xenny wat, jongens? Ja? Ik pak dat. Goeiemorgen. Maar je moet eens zien hoe grote piekjes zo worden. Even zien, kijk. Ja. Nou, goeie. Hoi. Je bent honger? Is mijn vingers net op, wat? Zo. Pik, pik. Hallo. Ja, komt erdoor. Zo. Alsjeblieft. Goedemorgen. Daar komen ze al, knabbel en babbel. Waar is Dora? Ik mis nog één. Is een hintje. Jij nog wel in je, maar... Zou die nooit kan briezen? Nog meer hintjes, denk ik. Zo, zusje. Even de boven struinen. Ja, verdorie. Lees ik al je eikens naast. Hé, hey, wie is er hier? Heb je nog meer hintjes? Oh jeetje. Nou, die oren aan leidt ze net op, dus die kan er blijven bij. Nou jongens, ik ben benieuwd. Heel uit de briefjes op Rijn. We zullen het zien. Ik ga hem wat eten en drinken doen daar, dus let hem mooi gebeuren. Hey, lekker eten? Want morgen. En dan ga ik nu lekker een blokje om met mezelf even van wat heel ontwaren. Ik ga een beetje tussen het heel, jongens. Even een oorklopje. Kijk, nou heb ik gewoon, hè. Lees ik weer boven tussen het heer en de strieën. Jongen, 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 jongen. Nou. Nou, en voor de film Batleboese moest ik nog 1 centje opnemen en het eerst boeten. Dus ik zal het even hier bezieken. Ik ben wel heel veel vogels hier, dus ik beziek het hier even en oors bij u thuis in de tuin. Maar ze woonden nog 1 centje bij haar. Nou, ik ben de minste net, dat doe ik even. En de zin is, Jara komst
Jara had vanzelfs alopecia en deze winkel had echt goede proeven. Jara speelt in de film een famke die een hierziekte had, alopecia. En ik ging te jaren met Jara dus naar die proekenwinkel om een nijproeken te zieken. En ja, daar woont ze nog in een centje van. Dus dat ging nog een keer opnemen. Ik hoop dat de voels net te lawaaiig ben. Ik vind het zelf wel heel mooi, maar in principe voor de opnames is het misschien wel net zo handig. Dus ik probeer dit hier even een paar keer en dan thuis nog een paar keer. Ik denk dat er iets minder voegellawaai is. Let's go! A few moments later. Jara, komst? Jara had vanzelfs alopecia. En deze winkel had echt goede proeken. Nou, nog hier van de alleen hier en dan de thuis aan nog even 12 treden. Even die kant op. Jara, komst? Jara had vanzelfs alopecia. En deze winkel had echt goede proeken. Nou, ik hoop dat het slag is. En dat er net een volle vogel lawaai is. Ik zal thuis ook nog even 12 opnames meidje. Op naar huis. Nou, ik ben weer thuis. Ik krijg even een oer op een bankdaal. Zie dat die Pien nog nog wat zakken. En dan aanstaan komt die drok te maken over thuis die liedjes van huis. Dus dan ga ik daaraan weer wat energie van. Ik jou me even daal te jaren met Jisk. Was net druk is, hè? Vriend. Nou, zaak is weer thuis. Die had een boter. Die boter naar haar zitten. Ieder lijkt nog even op bedje. Ik ga krijgt, ik heb vanmorgen op de bank liggen. Ik kon ook net slapen natuurlijk. Van alles in de holle en nog wat dingen die dwamboeren. En vanmiddag zei ik ga eerder wel even uit de peuter. Ik ging door mij wel lezen. Nou, toen had ik me dan partij slipt. En ik moet zeggen, het is net minder geworden. Dus ik ben er wel wat van opknapt. Het had even samatten. Nou, Ilde komt er zo aan en ik heb zelf wel even zin om lekker te knutselen. En Ilde die vindt het feest echt wel lekker. Dus ik zal even de tafel knutsel kleden. Even lekker gewoon ompielen, knippen, plakken, verven, wat ze met waar. Even lekker om tafel, lekker knutselen met Ilde. Dus ik maak de tafel even knutselkleren. En ik jij dat Ilde wekker wordt, dus die zit er even aanhalen. Nou, goed, ja. Ja, hast du ook lekker slaapt? Ja. Ja? Hier met beide lekker koest. Dat is toch lekker? Everybody. Met jullie bij mij? Oké, kom maar mij jullie bij. Oh, plomp. Baby. Als du die nog beet was, dan had ik die beet. Als du de knuffeltjes beet, dan pak ik die eruit. Zullen we dat doen? Die. Die heb mij? Hou maar vast, til met die. Mama. En doe dan, waar moet Tilda dan tillen? Ik kijk. Everybody. Heel bij met die tillen. Oh. Kom staan. Niet waar. Muziek? Dat is toch nu weer? Ik ga naar mijn sleep. Nee, we gaan naar mijn sleep. We gaan eruit toch? Waar daar? Hij zit. Hij zit ze, hè? Maar ze zeggen, goeiemiddag. Daar hebben we een 2 grote big bros. Kom eens eruit. Kom maar. Kom eens staan. Kom eens staan. Tilt mij die eruit. Tja, dit is misschien wel leuk voor je. Zie ik je maar, ik wil je maar aan die kant zitten. Kim dat wel. En wat was toen dan heel daar? Waar is toen zin in om te knutselen? Een hele luxe stoel. Doe eens het verfje. Best. Zullen we een beetje room te maken? Verfje, dan hebben we een mooi papier krijgen. En verf zit hierin. Die van? Die. Ik snap het. Zet een kleurtje. En maar eens met de lezen. Komt goed. En de woeste boord verf je dan? Ik zelf. Nog iets Ja, zeg het. Oh, green, ja? Ja. Ik wou het in verven. Een stuk verf. Ik ga de... Maar we doen dit toch wel? Ja. Kijk. Nou, doe eens maar even een vloekje. Ja. Dan help ik heel de rest. Laat me eens even zien. Hoe gaat het je? Blauw en oranje. Peers. Net, ja. Check even. Klasse zaken. Bonnet. Lastig, hè? Met verder. Ja, zo. Ja. Hoe minder sas, hoe beter het wordt. Die hele dikke klippen worden net in. Oh, dat begint erop te liedje naar huis zitten. Valt me niks aan, jongen. Misschien maak je... Nee. Net gek. Welke kleur was toen? Een green of een rode? Nee, de cabine is wel een beetje uit de vorm. Kijk. Schat, hè? Hoe is dat lekker? Die. Met een keer? Box. Ik vind hem nog krek naar kleur. Dat vind ik wel heel mooi zaken. Nou jongens, ik ben nog heel heen.
Het is net mijn hobby, dat weet ik wel. Maar ik heb wel heel veel respect gekregen van mensen die het altijd om diamond paint ben. Ik ga roze kleur. Ik zal nu naar goud en dan ben er nog een peer blauw. En hoe gaat het met die? Oh, maak je hem eens even zien hoe mooi dit wordt. Wauw, wat netjes Hilda. Super. Nou, en de man binnen uitnaaid, want het is 4 uur hè. Oh, daar staat een glitter binnen een glitterke. En om 4 uur maar is altijd gamen van 4 tot jouw 4. Dus ja, ik ben Safir K. Zaken Safir. Hij zit er nog in hier, maar als je hem ziet, lijkt het allemaal een aardige trekker al. Dus dat bewaar ik wel even. Ik heb het mij niet met een hoes. Ik sla hem bij de man met mijn game god. Maar ik maak eerst dit even aan. Goud en blauw. Goud en blauw. Maar is maar een mooie lekkere bende van. Ik zal bij de jongens tageert. Dat is even zien. Oh, zit er bovenop je. Hallo. Hoe gaat je? Wat ben je aan het doen? FIFA World Cup. Ach, tuurlijk. En die horen ik heb bijna een volley mij varaan. Oh, net Ik gek. ga een volley mij varaan. Zo zei ze bijna een volley mij Mbappé. Zie je, volley. Bam. Oh, Varaan. leuk man. Die had... Ja, je hem gewoon een beetje om de beurt? Ja, die lijkt nou onder stroom, die horen. Oh, Dus straks. best. Nou, dat is goed dat jou wel 4 hè? Ja. Oké. Lekker dan. Tik hem. Nou, dan zal ik eens even starten met een beetje de oproeming van de knutseltafel. Lijkt heel wat. Maar ja, toch wel lekker. Gewoon lekker omgrieven. Ik net niks met af hoefde ik net, maar gewoon lekker in pielen. We hebben lekker peeld, hè? Was het nou mooi met de glitters? Ik denk dat ik een stofzuiger met om glitters. Ik zal vast in dat hoekje wat oprijden, want de jongens gaan toch in knutselen. Nou, en de jongens bij hier, die ben inmiddels een etage naar beneden gegaan. Ja, ik had 2 goals van Hernandez scoort terwijl dat hij linksachter stond. Nou. Knap, je? Ik had correct 10-0 won. Zie je nou? Ja, 1 keer. Wow, zie je nou? Mexico. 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 Mooi man. Ja jongens, ik zal zo even wat eten maatje. En hij zit zich hier aan de hoes. Eerder peelt nog mooi even om. Het weer een rustig dag. Ik startte de dag met Bas naar Pieneholle. Krijg zoals juster en die dag ervoor. Ik maat ze, ik viel het nog wel. Het is nog net hoor. Ja, wie was je aan de hand? Ja, zeker. Maar het wordt net minder, dus dat is best. Nou, ik zal eten hier en dan maar net al later bij, denk ik. Even lekker bisliepen. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je zetten. Blauw toen kom heen. Hey, net het skaaltje. Net het skaaltje verven. Hey joh, smeerpoets. Nee, dat mij net. Nee, die verfje. Net met mijn skaaltje. Nee. Het weer is zo gezellig, jongens. Net het skaaltje verder, dat vind ik hem net leuk. Dat mij net. Nee, dat mij net. Ik zou zeggen, via net het schild te downloaden van mijn tablet telefoon. Om het nightshitsvlog. Hey hoi. Dit is het door, hè?